Beste mensen, gisteren sprak ik met de leiding van het Vicurie ziekenhuis. Daar wordt ontzettend hard gewerkt op dit moment op de IC. Met heel veel zorg en aandacht wordt er gekeken wat er gedaan kan worden aan de mensen die daar terechtgekomen zijn. Door verpleegkundigen en artsen wordt echt alles uit de kast gehaald. Maar het is een heel heftig beeld dat mij geschetst werd. En vanaf deze plek kan ik alleen maar opnieuw namens het volledige gemeentebestuur, en dat bedoel ik de gemeenteraad en het college, mijn enorme waardering en respect uitspreken voor al die professionals die op dit moment in de zorg heel hard aan het werken zijn. En natuurlijk staan we ook heel erg stil bij al die mensen die daar terechtgekomen zijn. En we zouden ze allemaal heel graag een hart onder de riem willen steken. Hou moed en we proberen, er zal alles gedaan worden om jullie zo goed mogelijk te helpen. En wij hopen dat het allemaal weer goed gaat komen. Als je hoort het verhaal uit het Vicurie ziekenhuis, dan begrijp je heel goed dat gisteren opnieuw het kabinet, de minister-president en andere ministers nieuwe maatregelen hebben uitgesproken. We hebben het allemaal kunnen horen. En het zijn maatregelen die u en ons en eigenlijk iedereen op een of andere manier wel raken. Maar waar ik wel ook van overtuigd ben dat het allemaal maatregelen zijn waar steeds meer, dieper en breder draagvlak voor is. Omdat we allemaal inmiddels overtuigd zijn van de urgentie. Ook vandaag wil ik graag stilstaan bij de vragen van de kijkers die we binnen hebben gekregen. Inmiddels zijn het zo'n 12 vragen, ook opnieuw weer vragen van kinderen. En er is ook gereageerd op de limericks. Voordat ik aan de vragen ga beginnen, wil ik ook nog gezegd hebben dat wij als college van burgemeester en wethouders aanstaande maandag op 30 maart tussen 5 en 7 spreekuur houden. Spreekuur, nou dat lijkt bijna ouderwets, dat was vroeger. Maar we hebben eigenlijk gedacht, laten we dat gewoon weer doen. Dus aanstaande maandag zitten de wethouders en de burgemeester aan de telefoon klaar om al uw vragen, uw opmerkingen, om daarop te reageren. En dat moeten natuurlijk wel allemaal vragen zijn en zaken die te maken hebben met datgene wat op dit moment speelt rond de coronacrisis. Dus bel niet voor een bouwvergunning, want daar gaan we op dat moment geen gesprek over voeren. Maar wij willen er graag zijn en ook luisteren naar de noden en de behoeftes die u heeft. Nou, en indien dat inderdaad zo werkt, dat u massaal belt, dan zal het, laat ik zeggen, dan zullen we dat ook herhalen. Maar nu gaan we eerst naar de vragen die weer opnieuw zijn binnengekomen. En dat zijn Robin Klaassen van 5 jaar. En die heeft eigenlijk simpelweg gezegd, hoe zit het nou eigenlijk? Mag ik nou buiten spelen, ook als ik netjes me hou aan de afstand en als ik niet verkouden ben? En er is nog Robin Pelser van 7 en die zegt, als nou die weken voorbij zijn, mogen we dan echt ook weer allemaal naar buiten? Nou, voor beide geldt, jullie mogen naar buiten. Gelukkig, het is mooi weer, ga lekker spelen. Maar het is heel goed dat jullie, als je 5 en 7 jaar bent, al weten wat voor regels er zijn. Afstand houden, niet bovenop elkaar springen en zorgen dat je zo min mogelijk met elkaar in contact bent. Maar dan nog kun je heel veel leuke spelletjes doen met een bal gooien of andere zaken, verstoppertje. Volgens mij kan dat ook heel goed zonder elkaar aan te raken. Nou, dus maak er maar het beste van. En natuurlijk is het ook goed dat ouders daar ook een beetje op toezien dat de kinderen niet in het spel toch uiteindelijk te ver gaan en zich niet houden aan de regels. Let daar samen op. Zo is er ook Sam Klaassen van 8 jaar. En hij zegt eigenlijk van, hoe zit het nou? Is er inmiddels eindelijk een medicijn tegen dat corona? Nou, er wordt heel erg hard gewerkt op verschillende plaatsen in de wereld om iets te verzinnen, een pilletje of een spuitje of wat dan ook, een antwoord op dit virus. Dat is er nog niet, maar er wordt heel hard aan gewerkt. En ik heb begrepen dat binnen een paar maanden, misschien wel een jaar, dat er iets op de markt moet zijn dat een antwoord is op dit vreselijke virus. Dan is er ook een vraag gekomen van Juliette Voesten. En zij vraagt eigenlijk, hoe is nou toch eigenlijk die markt verlopen? Is dat goed gegaan? En gaat de weekmarkt dan de volgende week ook weer door? Nou, wij hebben eigenlijk gezegd, iedereen moet zijn primaire levensbehoeften kunnen vinden. Dat kun je vinden in de supermarkt, maar ook op de markt. En op de markt, daar kun je de verse producten vinden, zoals we dat gewend zijn, vanuit de marktkramen. We hebben wel gezegd, we gaan de markt kleiner maken. We gaan het risico kleiner maken dat mensen te veel op elkaar komen te staan. Dus vandaar de verdeling over de verschillende pleinen.
We hebben ook gezegd en dat we eigenlijk ook in de komende weken de markt willen beperken tot foodproducten. Dus alles wat met eten te maken heeft. Omdat we het belangrijk vinden dat mensen daar hun vers fruit, hun producten kunnen vinden waar de vitamine in zit. Want die hebben we wel allemaal heel erg hard nodig. De markt is gisteren heel ordelijk verlopen. Er is toezicht bij geweest. We hebben een rapportage daarvan gekregen. De marktmensen hadden keurig met kratjes een mogelijkheid gemaakt dat mensen in de rij voor de balie konden staan. We hebben geen enkel moment gezien dat het te druk was of dat mensen bovenop elkaar stonden. En het is eigenlijk naast de supermarkten een heel goed alternatief geweest om inkopen te doen. Is het nou de bedoeling dat mensen daar naartoe komen om voor het fun shoppen? Nee, het is echt een aanvulling, net als de gewone supermarkten, waar het ook vaak heel druk kan zijn. En waar je ook vaker situaties aantreft dat producten niet meer te krijgen zijn, omdat mensen zijn gaan hamsteren. Ik hoop dat dat echt binnenkort ook helemaal afgelopen is. Want er is genoeg, het wordt keurig verdeeld, dus hamsteren heeft geen zin. Maar wij denken inderdaad dat daarmee te zien is dat de markt een functie heeft. Minister Grapperhaus heeft dat overigens gisteren ook bevestigd. Hij heeft ook gezegd, voor de primaire levensbehoeften is het goed dat er een markt is. Dan zijn er Yvonne en Suzanne. En zij zeggen, eigenlijk hebben we het idee dat er nogal wat mensen zijn geweest die misschien het coronavirus al gehad hebben. Als we die nou eens even allemaal laten testen en we weten dat die het gehad hebben, nou dan zijn ze immuun en dan kunnen ze weer volop aan de slag. Ja, dat is een hele slimme en logische redenering. Alleen is het op dit moment zo dat er heel veel druk zit op alle medische zorg, dat er te weinig testen voorhanden zijn om dat heel snel te kunnen doen. En daarmee, ja, moet ik zeggen, het zou heel fijn zijn als het zo was, maar zover zijn we nog niet. Op dit moment is alle medische zorg gericht op de mensen die zich aandienen als mogelijk nieuwe patiënt. Oké, dan hebben we Frans van Gerven. Frans van Gerven die zegt, ik ben 28 jaar en ik heb een vraag over de maatregelen die tot 6 april genomen zijn of nog genomen gaan worden. Wordt er ook rekening gehouden met de mensen die normaal gesproken met dagbesteding bezig zijn? Ze willen graag sporten, ze kunnen soms niet thuis zijn en mentaal gezien is dat sporten en bewegen heel erg belangrijk voor ze. Is er dan een oplossing voor bedacht om met deze mensen ook de komende tijd om daar goed mee door te kunnen gaan? Wij weten dat er op dit moment heel veel zorginstellingen zijn die proberen om maatwerk te leveren. Maatwerk voor iedere doelgroep. En de vraag is ook heel helder. Het is heel goed om te bewegen en daardoor ook te kunnen ontspannen. Want als we met z'n allen alleen maar binnen blijven zitten, dan leidt dat ook tot nieuwe stress. Dus ik zou zeggen, probeer met de mensen om je heen, de hulpverleners enzovoort, te zoeken op een creatieve manier naar maatwerk. Er zijn ook al overigens apps of beelden van Omroep Venray, maar ook L1 heeft dat gedaan om beweging te stimuleren bij ouderen of anderen via de camera. Nou, zoek het maar eens op, dat ziet er best heel aardig uit. Maar dat is niet helemaal het antwoord op je vraag. Probeer dat vooral dus te zoeken met de andere mensen om je heen, de professionals om je heen. Dan is er een vraag van Michael Thomassen. Wat kan de gemeente doen voor evenementen? Er zijn heel veel mensen die al druk bezig zijn geweest met het voorbereiden van evenementen. Er zijn ook wel kosten gemaakt. En als die nu niet doorgaan, hoe moet dat dan met de organisatie? Nou, natuurlijk zijn vaak de evenementen gericht op je maakt kosten aan het begin. En uiteindelijk zijn er ook baten aan het einde. Nou, ja, dat proces is nu in een moeilijke situatie terechtgekomen. Wij hopen heel erg dat mensen nog op tijd zijn geweest om allerlei zaken af te zeggen, waardoor de kosten niet oplopen. Indien er problemen gaan ontstaan, hou het scherp in beeld en probeer het ook duidelijk te maken en probeer met partners en anderen ook te zoeken naar oplossingen. Dan is er een vraag van Linda. Kan een burgemeester ook winkels oproepen het beleid strenger te maken door bijvoorbeeld minder mensen tegelijkertijd naar binnen te laten gaan? Nou, dat is precies wat gisteren ook de minister heeft gezegd. Winkels wordt echt gevraagd om daar nadrukkelijk op toe te zien, om iets te verzinnen. Nou, zo was ik gisteren zelf bijvoorbeeld bij de Ethos. Dan zie je dat daar een hele lange rij voor de kassa staat, maar keurig met 1,5 meter ertussen. En uiteindelijk komt iedereen keurig aan de beurt. En je ziet ook echt in het beeld dat heel veel mensen de discipline goed kunnen opbrengen om er netjes mee om te gaan. Nou, dat moeten we volhouden met z'n allen. De discipline, dat is wat nu gevraagd wordt.
Dan is er Evelien van der Zwaan. Zij zegt, op de persconferentie werd dinsdag benoemd dat het goed is om naar buiten te gaan en een frisse neus te halen. Maar soms zie ik toch dat heel veel mensen dat tegelijkertijd doen. Wordt dat niet heel erg lastig om op die maatregel goed toe te zien? En wat is dan de handhaving? Ja, je hebt gelijk. Wij kunnen echt niet overal een politieman en een toezichthouder naartoe sturen. Het gaat op de eerste plaats om mensen zelf een appel op de mensen te doen om het risico zo klein mogelijk te maken en de verantwoordelijkheid te nemen. En eigenlijk moet ik zeggen, in het straatbeeld in Venray zien we dat ook. Dat is ook wat ik terugkrijg van de politie en van de handhavers, dat heel veel mensen zich er echt keurig aan houden. En zijn daarmee ook een voorbeeld voor anderen. En laten we dat voorbeeld dus ook met z'n allen volgen. Dan komt het in die zin ook goed. De redactie van Peel en Maas die zegt, mensen worden beboet als ze zich niet houden aan de gestelde regels. Ook winkels kunnen beboet worden. Krijgen we dan ook nu meer BOA's die bevoegdheden krijgen en meer politieagenten? Nou, we hebben inderdaad gezegd, we proberen om het aantal mensen die toezicht gaan houden, om dat te laten toenemen. We zijn daar op dit moment in gesprek over hoe we dat gaan doen. Dat betekent zeker dat er meer mensen zullen gaan, meer ogen en oren op straat. In eerste instantie zullen die vooral ook mensen aanspreken. Wij zijn er niet op uit om boetes uit te delen, want dat is ongeveer het laatste wat we willen. Maar we zullen wel mensen echt nadrukkelijk aanspreken en als het echt niet goed gaat, dan zullen we inderdaad over moeten gaan tot het beboeten. Burgemeesters krijgen ook de mogelijkheid om bijvoorbeeld parken te sluiten. Gaat dat ook in Venray gebeuren? Nou, zoals ik het net zei, wij zullen echt toezicht houden en als de situatie uit de hand dreigt te lopen, dan zullen we zeker ingrijpen. Maar het aantal evenementen, daarvan hebben we ook gezegd van in de komende 2 maanden zullen die er gewoon niet zijn. En is ook de verwachting dat we geen grote groepen op straat of in het park zullen zien. Dan is er een vraag. Het kabinet kondigde gisteren een fors pakket van nieuwe maatregelen aan. Het is een hard gelach voor heel veel mensen, bedrijven en verenigingen. Ja, dat is inderdaad zo. Het is echt een hard gelach. Maar laten we dan toch ook even stilstaan bij die mensen waar ik het over had, die nu op de IC liggen, die hulp nodig hebben. Dat is wat we met z'n allen willen voorkomen. Dat het virus zich kan verspreiden. We moeten samen daarvoor knokken. En dit vraagt voor iedereen een offer. Ik denk inderdaad dat we er rekening mee moeten houden dat we allemaal op een of andere manier zullen moeten versoberen in de komende maanden. Ja, en als dat in ieder geval helpt om het terug te brengen tot de juiste proporties, dan hebben we de wedstrijd uiteindelijk gewonnen. Daar gaan we voor. Oké. Nou mensen, ja, vorige week hebben wij een oproep gedaan van is er een slimmerik met een leuke limerick? Nou, daar zijn inderdaad een aantal reacties op gekomen. Ik ga ze voorlezen. Venray Lokaal heeft deze limerick ingestuurd. Een vreselijk virus, ook in Venray. Van gezellig druk centrum naar oersaai. Want duurt het nog lang? Het maakt ons zo bang. Hou vol, wees lief en zwaai. Ron Koenen schrijft: er was eens een krant in Rooi. Die vindt lokaal nieuws heel mooi. Ze schrijft al 140 jaar voor haar trouwe abonnees zonder gemaar, maar vanwege corona is dat nu wel een heel geklooi. Dan Marielle van de Munkhof-Gommans, de secretaris van Veldeke, Kring Venray, die schrijft: de nieuwe burgemeester van Venray was het zat met dat corona-geknooi. Hij wou een limerick, maar ik ben geen slimmerik. Verrik maar met uw brooi. Dan Henk Baltussen, die schrijft: corona domineert ook in Venray de krant. Alle hens aan dek in het Rooise land. Voor de redactie zijn het bijzondere tijden, waar we moeten elkaar wel mijden. Ja, het schept wel een heel speciale band. En Tarcisia Voigt schrijft: een aardige dame uit IJsselstein ging naar de super, dat vond ze fijn. Ze zocht toiletpapier, wel een rol of 4. Helaas, het mocht niet zo zijn. Hajeuke, die schrijft: coronavirus in Venray. Dat is voor ons allen niet zo mooi. Jongens en meisjes, vrouwen en kerels,
hou u toch eens aan die overheidsregels. En dan komen we misschien af van die lastige zooi. En Piet Poels die schrijft: corona, gij bent een crisis. Een virus dat heel erg mis is. Ik vraag uit mijn hart, het klinkt misschien hard, of gij nog wel goed wies is. Nou, dames en heren, dat waren de limericks. Natuurlijk kunt u limericks blijven schrijven en indienen bij de redactie. En er mogen ook vragen blijven komen naar de redactie. Ik zou zeggen, maak er het allerbeste van. Hou elkaar vast in deze moeilijke tijden. You never walk alone. Je hoort het vaak op de radio en dat is ook zo. Zorg goed voor elkaar, heb aandacht voor elkaar en graag tot een volgende keer. Dankjewel.